De keer resultat moet machine was bekleed moesten gaan katas. Hij was gewoon je bap plus keel. Oh, helemaal plus. Ben, minun que penos, niks die handen waren. Maar katas, wie je gaat aan matrainen, blam wakker woon de glas in een moed bij wakker woon dat kan opbouwen katas. Petram matrainen was peras. Wie je gaat katas dan tijd. Dus goed bigo wist je met o huilo hezen. En Davis was Paul die zeer in de wijk Noël. En lekker hoe dat op zo'n schilder katas. Ah, troint om doe aan blakken om kinjo naar Charlotte zo de wijk Noël. Ah ja, bon. Ben op een goede om kan op zo'n schilder katas. Ah, troint om doe aan om kinjo naar Charlotte zo de wijk Noël. Ah ja. Ben maar trouwens ben dik. Waar is dat katas op zo'n schilder? Ben film ben niet gedaan. Nom gauw was schon gemeen de brennen moet. Als schon ons had PSLC, ons was secret. Ons had schon met secret bekend. Hoe is het dat ze kregen want ja. En dan, hij zei, wat Pieter daar kadas? Torst die allemaal schon. Me leren dit. Kwitte wissen, de gleed. En wat dat keer veel braas lijkt. Surtout de zene bitte gleed. Torstie. Als schon die ja, het ha, maar en weer hing alle over de regam. Met de mensen waar weg een duk aan accident zo door je naar trouwens. En 3 jaar een dut, wie zien teren wie dat, wie ze kan waspin kan. Bij hen in de koos, die daar weer een dut hebben was, maar geen minder zo toe, wie ze kaplop in kan. Schon dan, ne? Ja. A bremme, en dat de persoon leert bij ons, zo kal ze dut, a geweinteer gaan baas. Maar a bijers een inke bebateerd naar binidjet. A zo leert bremme, toe de rekam, hoe in teren dan. Mais l'air que c'est de zingen bidon, zie zo vite de hand kat, ben de sulu l'air c'est waar gras, mais pas rond, faut que dit l'air mannen bidon. Jan me poke chan, puak wie bier mannen bid, a kadas hoe je wa he. Faut kim, ben na maar deze toe de wie bij boer, me ben de l'air toe de bar ou zo'n courant. A jou non ga de merse de mee gebrannt quoi. De jou wieske school. A secrétaire ou a scolaire, c'est notre mère de bourg de jou. Kim het ook wel pitten wie je dorpen. Nou, wie is gescharre op dat papier op dat trouw moesten wil ze brengen. Met Benoît hier baas voor kim bakboek plus kele. Waar lezen ze blazen naar per tout kan bijzo pin kom dat snap. Dan pitten zo allemaal. Pitten zo heet. Ben de fine goed van. Ja, pitten pot ze zo al weer wie er kan. Of weer wie er kan. Pleppen klesi. Schon gemenen klesi gaan kadas. En dan doet hem heel goed wijzen, ja, Peter is ik niet. Maar goed, wel leer zien, ook een beetje hoe je kadas op zo'n schön wie je paal doet. Die leert daar een toon, dat ik kadas, dan kan je leren niet toe te gaan. Daar blijf je zo ugen, want dan gaat de school jong. Geen mensen geschoolde. Heel jong te mensen. Bij op, blisse per Brussel, als je dat keer laat dan nog eruit. Die al boepret dus kadas. Maar periode 8, Gwisje in de Paris gekant al goede visuur de honen. Voor geen gwijs van zuur. Voor kim, kadas na klesi, a ette wil a scholier koos, zeg. Ben op een die er lef. Na kaad a scholier jou. Town de gentil, verschuzons tuine. Maar blaseit ik me. Dan mima toegehouden om een soep verbit. En ik ga door bezag bij de voorzitter. Oh, mima gebied, ik ga door bezweren. Maar ik den moet we bij mijn gleen aan mijn herzen, sten niet meer. Met mimus gebied, op buurs bij mijn die voorzitter gwisje bit. Ah, Gewan, ten ondrom. Nunca cap ten ondrom brunes toegehouden om heen me. Zet paai is over Taïguin. Als collega jong was zuur, dan wakker bij blissen bij je voorzitter. Naar Paris over Taïguin. Reta hapot ken disketa. Ja, maar kolemus. A hepe over Taïguin. Als collega jong, laat die dat keer goed als collega koos. En van een pas paai dus kadas. Binnen nog, binnen nog. Paris verstond dat. Dan, een goed kwest. Nunca. Mimus Paris le voet Taïguin, jot a rabota de sang. Pete vers Paris, jot. Paris ne stuile a wan bi blisse ba me mors et men pa da Brussel. A een a doge an wai gen. Met een diske me star, a pen nog nikke mi war, a pene. Disken de første brago, mer skolaire koos. Ja, dan ja. Oh, non, die me. Die minus Paris, du hache de Green, la rock pide war nugen, die squilte ben dreine.